Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Het is feest in het dorp. Echt? Ja, het circus is er. Er staat een hele grote tent en er zijn allemaal goochelaars en acrobaten. En die gaan straks allemaal super gave kunstjes doen. Oh, ik heb een idee. Wij gaan een liedje zingen. Jij zingt, ik ga trompetten. Zing jij maar een liedje, Gijs. Ik heb vandaag geen zin. Wat? Geen zin? Geen zin om te zingen? Juf Roos? Hallo, ben je ziek? Nee, Gijs, ik ben niet ziek. Ik heb vandaag gewoon even geen zin. Dat heb jij toch ook wel eens? Ja, ik heb geen zin bijvoorbeeld als ik mijn kamer op moet ruimen of als ik vroeg op bed moet gaan, ja. Oh, wacht, ik weet het al. Juf Roos, jij moet gewoon even lekker lachen. Lachen, grapjes. Oh, wacht, ik weet iets veel beters. Ja. Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hey, Gijs! Kijk eens, Juf Roos, ik ben een echte clown geworden. Wauw, Gijs! Een echte clown! Een echte clown! Hey! Met een rode neusje op en ik woon in het circus. En met mijn grapjes maak ik iedereen aan het lachen. Ga er maar eens eventjes lekker voor zitten, Juf Roos. Dat was ik niet hoor, clown Gijs. Echt niet. Nee, zeker niet. Dat was mijn supercoole, niet stinkende scheepkussen. Juf Roos, zullen we naar het circus? Nou, graag. Dat lijkt me heel erg leuk, clown Gijs. Gaan jullie mee naar het circus? Wauw. Hey, kijk eens, Juf Roos, kijk eens wat ik allemaal kan. Wauw. Ben je weer blij? Ja hoor, clown Gijs. Ik ben weer blij. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over blij zijn. Zingen jullie mee? Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Wow, dat kanon was echt te gek, Juf Roos. Mm-hmm. Maar ik ben nog wel een klein beetje duizelig, hoor. Ben jij ook zo blij vandaag?
Doe dan net zo gek als clown Gijs en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Wat fijn dat jullie er zijn. Moet je kijken, ik heb iets gekocht. Pepernoten. Vinden jullie die ook altijd zo lekker? Zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hey, Gijs. Hey, Roos. Heb je het al gehoord? Sinterklaas is in het land. Hey, en dat betekent... dat ik mijn schoen mag zetten. Woe. Ik weet het, Gijs. Zo spannend. Oh. Ik ben heel benieuwd wat de Sint in jouw schoen gaat stoppen. Ja, ik ook, ja, inderdaad. Maar ik heb alleen een klein probleem. Oh. Want ik wil namelijk ook iets in mijn schoen stoppen voor Sinterklaas. Maar ik weet alleen niet wat. Dat is een goede vraag, Gijs. Ja, dat is inderdaad een hele goede vraag. Want kijk, het moet natuurlijk wel iets bijzonders zijn. Want het is natuurlijk wel voor Sinterklaas. Maar voor het paard van Sinterklaas, dat is makkelijk. Een wortel. Toch? Ja. Weet jij wat de andere kinderen in hun schoen stoppen? Nee, dat zou ik niet weten, Gijs. Dat weten de pieten alleen, denk ik. Oh ja. Ja, dat weten de pieten alleen, ja. Ja, want die vullen de schoenen van de kinderen en die zien dan meteen wat de kinderen voor de Sint in hun schoen hebben gestopt. Ja, de pieten die vullen de schoenen van de kinderen en die zien dan wat de kinderen in hun schoenen hebben gestopt voor Sinterklaas. Ja. Ja. Waar ga je heen? Gijs! Gijs? Kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte hulppiet geworden. Wauw, Gijs! Een echte hulppiet! Een echte hulppiet. En ik help alle pieten. Ik ren over de daken, ik spring in de schoorstenen... en ik ga elke avond langs de kinderen en ik ken elke schoen. Wauw! Grote schoenen, kleine schoenen, stinkschoenen. Wow. Het begint al bijna avond te worden, juf Roos. Gaan jullie mee de daken op? Kom. Wauw. Sst. Volgens mij slapen alle kinderen, juf Roos. Zullen we naar de schoenen? Ja. De Sint is in het land, met Pieten hand in hand. De Sint is in het land, ja ja, van je singela, singela, hop, sa, sa. De Sint is in het land, met Pieten hand in hand. Zakken vol strooigoed, en pakjes met speelgoed. En zakken vol strooigoed, ja ja, van je singela, singela, hop, sa, sa. En zakken vol strooigoed, en pakjes met speelgoed. Zet je schoentje maar, ja zet je schoentje klaar. Ja, zet je schoentje maar, ja, ja, van je singela, singela, hop, sa, sa. Ja, zet je schoentje maar, ja, zet je schoentje klaar. De Sint is in het land, met Pieten hand in hand. De Sint is in het land, ja, ja, van je singela, singela, hop, sa, sa. De Sint is in het land, met Pieten hand in hand. Hier wonen twee zusjes. Twee zusjes en een broertje. Zullen we naar binnen gaan, hulp Piet Gijs? Wauw! Van onderen! Hey. Oh,
Wow. Gaat het wel, Hulp Piet Gijs? Ja hoor, gaat goed. Zo, hé. Hey, kijk, allemaal wortels voor het paard. En leuke tekeningen voor Sinterklaas. Oh, die zijn vast heel mooi. Zo, kijk eens even. Ja, en kijk, daar kun je Sinterklaas dus altijd heel erg blij mee maken. Een mooie tekening of een kleurplaat. Hé, hey, wat een goed idee, Hulp Piet Gijs. Dat vindt de Sint vast heel bijzonder. Gaan jullie ook je schoen zetten? Doe er dan ook een mooie tekening of een kleurplaat in voor de Sint. En zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Dennenboom. Hé, jongens. Hallo, wat gezellig dat jullie hier weer zijn. Moet je kijken, ik heb iets moois gekocht. Versiering voor de kerstboom. Mooi zijn ze, hè? Jingle bells op de oude slee. Je hoort de belletjes van ver en we zingen mee. Hé. Hey. Hey, Gijs. Wat? Oh, wacht, sorry. Ik kan je niet horen. Ik ben muziek aan het luisteren. Ah ja, dat dacht ik al. Jij zong een heel mooi kerstliedje. Ja, die heb ik op school geleerd. Mm. Oh, ik vind kerstliedjes echt zo gaaf, juf Roos. En het liefste, hè, zou ik nog veel meer kerstliedjes willen leren. Gewoon 100 of 1000 miljoen of zo. Oh. Ja, of weet jij anders nog een kerstliedje? Of ik nog een kerstliedje ken? Ja, natuurlijk, Gijs. O, ja. Bijvoorbeeld... O dennenboom, o dennenboom, wat zijn je takken wonderschoon. Wow, is echt gaaf, man. Mm-hmm. Ken je nog een liedje? Kling, klokje, klingelingeling, kling, klokje, kling. Wauw, dat is echt... Oh, ik vind kerstliedjes zo gaaf, juf Roos. Oh, maar Gijs, als jij kerstliedjes heel erg gaaf vindt, vanavond is er een kerstfeest op het plein. Met kraampjes en een hele grote kerstboom. Dan gaan ze deze liedjes zeker ook zingen. Misschien nog wel meer. Oh, het is een kerstfeest op het plein. Met allemaal liedjes en zingen en springen en dansen. Oh, ja. Jo, ho. Oh, Gijs. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte kerst-dj geworden. Wow, Gijs, een echte kerst-dj. Yo, ho. Een echte kerst-dj, juf Roos. En met mijn kersttrui aan kan ik hard gaan. En met mijn koptelefoon op draai ik de leukste liedjes. Handjes in de lucht en zing. Ik ken O dennenboom, jingle bells en kling, klokje, kling. Allemaal uit mijn koppie. Ga met me mee naar het kerstfeest op het plein. Helemaal toppie. Nou, graag kerst-dj Gijs. Ik heb wel zin in een kerstdansje. Gaan jullie mee? Wauw! Yo, ho, juf Roos, heb je zin in een kerstliedje? Nou en of, kerstliedje Gijs. Doe maar de Kerstmis Pokey. Lekker nummertje, juffie. Komt-ie! Gooi je linkerarm vooruit en dan weer achteruit. In, uit, gooi het er maar uit. Doe de kerstmis pokey en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Gooi je rechterarm vooruit en dan weer achteruit. In, uit, gooi het er maar uit. Doe de kerstmis pokey en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Oh, doe de kerstmis pokey. Oh.
en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Gooi je rechterbeen vooruit en dan weer achteruit. In, uit, in, uit. Gooi het er maar uit. Doe de kerstmis pokey en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Oh, doe de kerstmis pokey. Oh, doe de kerstmis pokey. Was leuk. En we gaan nog veel meer leuke kerstliedjes draaien, juffrouw! Ik ben heel benieuwd, kerst-DJ Gijs. Houden jullie ook zo van kerstliedjes? Zing en dans de kerstmis pokey dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Zo, kijk eens wat een fijn bedje ik voor Gijs heb gemaakt. Hij komt bij mij logeren. Gezellig, hè? Logeren, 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 logeren. Wauw, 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 wauw. Wow, dat is een lekker bedje, juf Roos. Weer Bram en ik zijn er helemaal klaar voor. We hebben onze tanden al gepoetst. Wat goed, Gijs. Ja. Nou, spring er meteen maar in. Ja. Dan ga ik nog even een boekje lezen. Er mist nog iets. Hm? Ja! Ja, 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 ja. Gijs! Gijs, wat ga je doen? Gijs, het is bedtijd. Gijs! Gijs, kom nou! Gijs, vangen! Oeh, Bram! Kijk eens, juf Roos, ik heb een echte pyjama aan! Wauw, wat heb jij een mooie pyjama aan? En Bram ook? Ja, juf Roos, een echte, heerlijke, lekkere, zachte pyjama om heerlijk in te slapen. Gijs? Gijs? Kura! Oh. Ik ben er helemaal klaar voor. Nou, ga maar lekker liggen, jongens. Wel trusten, Gijs. Trusten, juf Roos. Slaap zacht. Trusten, juf Roos. Ja, Gijs. Wat is er? Bram en ik die kunnen niet echt slapen. Mm. Maar we hebben echt alles geprobeerd, maar het lukt gewoon niet. Nou, daar kunnen we wel wat aan doen, Gijs. Wil je een beker warme melk? Nee. Of zullen we een stukje lezen? Oh. Ik weet wel iets. Gaan jullie mee? Wauw. Wauw. Kijk weer, Bram. We staan midden in het weiland. Gaan we hier slapen, juf Roos? Hou je goed vast, Gijs. We gaan naar Dromenland. Kijk weer, Bram. We vliegen. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap, een
een schaap met witte voetjes, die drinkt zijn melk zo zoetjes. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Een schaap met witte voetjes, die drinkt zijn melk zo zoetjes. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Welterusten. Kunnen jullie ook wel eens niet slapen? Zing het liedje dan nog een keer en ga net als Gijs naar Dromenland. Welterusten. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Sinterklaas is weer in het land. En ik heb pepernoten gebakken. Vinden jullie die ook zo lekker? Hij komt! Hij komt! Die goeie, goeie Sint! Hé, juffrouw. Hé, Gijs! Kijk, juffrouw, ik heb allemaal hooi en penen van de boer. Voor het paard Americo. Goed. Het paard van Sinterklaas. Want, juffrouw, kijk wat ik in mijn schoen heb gekregen. Een brief. Een brief van Sinterklaas? Ja, ja. Gijs! Wauw! Lieve Gijs. Hey. Jouw naam staat ook in het grote boek. Daarom kom ik vanavond op bezoek. Ik hoop dat je dat leuk vindt. Groeten van Sint. Gijs! Ja. Wat spannend! Nou, wanneer komt hij eigenlijk, juffrouw? Dat weet ik niet, Gijs. Nee. We kunnen een liedje voor hem zingen. Ja, dat is een goed idee. We gaan een liedje zingen. Oké. Okay. Ja. Hij komt, die lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij jou, wat brengt hij mij, wat brengt hij jou en mij? Gijs, waar ben je nou? Ja, juffrouws, ja, hier ben ik. Oh. Ja, ik heb Sinterklaas echt net overal gezocht, maar ik kan hem gewoon niet vinden. Gijs, je moet gewoon geduld hebben. Hij komt vanzelf. Ik denk dat we hem even moeten zoeken. Zoeken? Ja. Nee, Gijs, dat heeft toch geen zin? Hij kan overal zijn. Op de daken of op de boot. Bij de andere kinderen in het dorp om cadeautjes langs te brengen. Nee, je kunt hem alleen vinden met heel erg goed speurwerk. Heel erg goed speurwerk. Ja. Helemaal op de daken, op de boot. Ja. Ja. Oh, Gijs, maar... Gijs. Kijk eens, juffrouw, ik ben de echte detective Piet geworden. Wauw, een echte detective Piet. Een echte detective Piet, juffrouw. Ik zoek een man met een witte baard. En ik zoek een man met een rode mijter en een gouden staf. Help jij mee zoeken? Jazeker, detective Piet Gijs. Gaan jullie ook mee zoeken naar Sinterklaas? Heb je al iets gevonden, detective Piet Gijs? Kijk daar,
Dat zijn de voetafdrukken van het paard. Americo. Sinterklaas is hier geweest. We zijn op het goede spoor. Zachtjes gaan de paardenvoetjes. Trippel, trappel, trippel, trap. Het is het paard van Sinterklaasje. Stippen, stappen, stippen, stap. Het schimmeltje draagt met gemak Sinterklaasje over het dak. Het schimmeltje draagt met gemak Sinterklaasje over het dak. Juffrouw Roos? Gijs? Huh? Hallo? Zijn jullie daar? Kijk, daar is het paard van Sinterklaas. En daar is de molen. Oh, je hebt gelijk. Detective Piet Gijs, we zijn weer thuis. Hé, hey, zou Sinterklaas soms al in de molen zijn? Gaan jullie mee kijken in de molen? Wow, juffrouw, kijk, hier is de zak van Sinterklaas. En dat is Sinterklaas. Dag Gijs. Dag juffrouw Roos. Dag Sinterklaas. Waar was u nou de hele tijd? Waar waren jullie? Ik zit hier al een tijdje. Nou, Gijs was een beetje ongerust, daarom wilde hij u zoeken. Och, het is toch al lang goed, jongen, zegt Gijs. Ik hoorde van de Pieten dat jij heel mooi kunt zingen. Ja, dat klopt wel, inderdaad. Kom. Laat maar eens horen, hè? Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u, Sinterklaasje. Heel mooi gedaan, hoor, Gijs. Juffrouw Roos. Zou u voor mij uit de zak het blauwe pak willen halen? Natuurlijk, Sinterklaas. Deze? Ja, dat is hem. Voor Gijs. Maak me open. Wow! Oh, dankjewel, Sinterklaas. Dankjewel. Wauw. Lieve Gijs. Wow. Oh. Vinden jullie het ook zo leuk als Sinterklaas weer in het land is? Zing de liedjes dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Zeg, het heeft ook nog gesneeuwd buiten. Ik denk dat ik nog wat extra hout op het vuur ga leggen. Oh. Links, rechts, links, rechts, links, rechts. Remmen! Hey, Gijs. Weet je wat ik vandaag gedaan heb, juffrouws? Nou, laat me eens even raden. Schaatsen misschien? Bingo! Oh man, het hele meer was helemaal veranderd in ijs. En toen begon het ook nog te sneeuwen. Gijs, pas op, straks val je. Oh, echt niet. En als ik val, hier, dan heb ik dit hele zachte kussentje. Oh, schaatsen is echt het leukste van de hele wereld. Morgen ga ik weer schaatsen. En overmorgen ook. En die dag daarna ook. Ik weet niet of dat wel kan. Kijk, nu is het heel erg koud buiten, maar misschien is het morgen een stuk warmer en dan smelt alles weer. Echt waar? Ja. Ja, ik vind het heel erg jammer, maar dan is alles weer weg. De sneeuw ook.
Ja, maar ik wou nog... Ik wou nog sneeuwpoppen maken. En sleeën. Ja, dan moet je naar de bergen. Daar is het meestal heel erg koud. En daar ligt ook vaak zo'n dik pak sneeuw. Daar kun je de hele dag sleeën. Oh, en skiën van de piste. Heb je dat wel eens gedaan, Gijs, skiën? Nee, ik heb nog nooit gedaan, nee. Is dat met van die stokken, met van die lange dingen? Mm-hmm. Dat is wel heel erg moeilijk, dus dat moet je dan eerst leren. En dan moet je ook veel oefenen, zodat je niet valt. Oefenen? Mm-hmm. Voor skiën? Op de piste. Ja. Ja! Ja, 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 ja! Gijs? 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 Wat ga je nou doen? Gijs? Oh, hè? Kijk eens, juffrouw Roos. Ik ben een echte skileraar geworden. Wauw, een echte skileraar. Ja, juffrouw Roos, een echte skileraar. En met het warme pak aan schiet ik van de piste. En dan leer ik alle kinderen hoe ze moeten skiën. En daarna vraag ik ze. Limonade! Wat leuk, skileraar Gijs. Ja, natuurlijk. Gaan jullie mee naar de piste? Kom. Welkom op de piste, juffrouw! Kon je dat horen? Ja, dat kon ik zeker horen, skileraar Gijs. Dat heet een echo. Het is wel een beetje koud hierboven, zeg. Ja, dat is waar. Maar daarom heb ik ook 3 onderbroeken aan! En wacht maar tot we naar beneden gaan, juffrouw. Dan wordt het pas echt bibberen. Bibberen? Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee? Het is winter, bibber, bibber. En ik bibber, bibber, bibber. Want buiten is het koud. Doe je jas aan, bibber, bibber. Zet je muts op, bibber, bibber. Doe je sjaal om, bibber, bibber. Helm op en skis aan. Het is winter, bibber, bibber. En ik bibber, bibber, bibber. Want buiten is het koud. Kom maar mee, Roos. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Op de piste, bibber, bibber, zal dat goed gaan, bibber, bibber, vallen, opstaan, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Ah, oh, dat gaat nog super, juffrouw, super! Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Om de heuvel, bibber, bibber, scherpe bochtjes, bibber, bibber, ren tot stilstand, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Van onder! Jawel! Oh, het was echt zo leuk, leuk, leuk. Om te skiën in de sneeuw, sneeuw, sneeuw. Ja, en Gijs. Vinden jullie het ook zo leuk om te spelen in de sneeuw? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos.
Hoi Gijs! Hallo juffrouw! Het is weer een mooie nieuwe dag. Het is inderdaad een hele mooie speciale dag. Nou, inderdaad. Het is mooi weer, de zon schijnt, het is lekker warm buiten. Nee, dat bedoel ik niet. Nou, wat bedoel je dan? Nou, dat het vandaag een hele mooie dag is om iets leuks te doen. Maar we doen toch altijd leuke dingen in mijn molentje? Ik bedoel dat het vandaag een hele mooie, speciale dag is. Oh, jij bedoelt dat je mij gaat helpen vandaag? Nee, dat bedoel ik niet. Oh. Nee. Laat me zitten dan. Oh, nou ja, oké. Jongens, ik weet heus wel dat Gijs jarig is, hoor. Zullen we hem verrassen? Ik heb een heel goed idee. Let op. Gijs! Gijs! Ja, juffrouws? Kom je naar beneden? Nee, ik blijf even hier. Ah, kom nou, Gijs. Ik heb een verrassing voor je. Oké, kom eraan. Verrassing! Gefeliciteerd met je verjaardag! Wow, wat een verrassing, juffrouws. Ik dacht dat je mijn verjaardag echt vergeten was. Natuurlijk niet, Gijs. Wow, wat een mooie taart. Mm-hmm. Ja. En ik heb zelfs een eigen stoel. Een versierde stoel. Ja, wacht. Ja, ik weet het, wacht. Kom. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Tada! Kijk eens, juffrouws. Ik ben jarig! Wauw, wat zie je er mooi uit. Er is er eenjarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Gijs. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Twee violen en een trommel en een fluit, want Gijs die is jarig en de vlaggen. Bij een verjaardag hoort natuurlijk ook een cadeautje. Voor mij? Alsjeblieft, Gijs. Oh, wauw, mooi ingepakt, juffrouws. Mm-hmm. Ballonnen. Wauw. Een echt, nou heb ik gewoon mijn eigen molen. Oeh. Juffrouws, ik vond het echt een fantastische verjaardag. Wat was het een mooie dag, hè, Gijs? Mm-hmm. Willen jullie ook een keer iemand verrassen op zijn verjaardag? Zing het liedje dan nog eens mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Hey!
allemaal, kijk. Ik heb een banketletter gebakken. Het is de... Yes! Hij is er, juf Roos. Wie is er? Sinterklaas! Hij reed op een heel groot wit paard door de straten. En hij had allemaal pieten bij zich. En moet je kijken wat ik heb gekregen. Wauw, lekker! Pepernoten! Ja! Oh, Gijs, voorzichtig! Ja, maar die pepernoten die vlogen keihard bam door de lucht, juf Roos. Voorzichtig, en Gijs! En weet je wat hij zei? Dat hij langs zou komen. Yes! Oh, dat is fantastisch, Gijs, maar als Sinterklaas echt langskomt, dan moet het hier wel netjes zijn. Snel, Gijs! Hij is er al! Hallo allemaal! Sinterklaas. Hallo Gijs. Sinterklaasje, kom maar binnen met je Piet. Want we zingen allemaal blij een lied. Misschien heeft u wel even tijd. Voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan maar even bij ons aan. En laat uw paardje maar buiten staan. En we zingen en we springen. En we zijn zo blij en we dansen samen zij aan zij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij en we dansen samen zij aan zij. Gaat u maar lekker zitten. Oh, dag juffrouw Roos. Hallo Gijs. Oh. Hallo Sinterklaas. Wat Hallo. Een gezelligheid. Ik vind het echt superleuk dat u er bent, Sinterklaas. Maar bent u niet iemand vergeten? De Piet. Oh nee, die ben ik niet vergeten, Gijs. Nee, Piet is de zak met cadeautjes kwijtgeraakt. Nee. Hij heeft heel lang gezocht en werd daarna zo moe. En toen heb ik hem gezegd dat hij maar even moest gaan rusten. Maar als de zak met cadeautjes kwijt is, dan krijgt helemaal niemand cadeaus. Oh, ik ga hem zoeken, juffrouw. Nee, Gijs, dat kan niet zomaar. Je kunt toch niet zomaar het dak op? Oh, nee. Ja, alleen Pieten hebben lang geoefend om op het dak te lopen en te klimmen, toch, Sint? Ja, precies, lopen en ja. Klimmen. Ja! Ja! Gijs? Ja. Gijs! Wat ga je doen? Gijs, pas nou toch op! Waar gaat Gijs naartoe, juffrouw Roos? Nou, ik hoop niet het dak op. Gijs! Gijs! Kijk eens, juffrouw, ik ben verkleed als Piet. Wauw, Gijs, verkleed als Piet. Ik ben verkleed als Piet. En als het buiten donker is en als alle kinderen slapen, dan kruip ik over de daken en klim ik in de schoorstenen om daar cadeautjes te brengen. Bravo, Gijs. En maakt u zich geen zorgen, Sinterklaas. Ik zal de zak vinden. Gaan jullie mee het dak op? Wij moeten op onze tenen lopen, anders maken we iedereen wakker met ons gestommel. Rommel de pommel, wat een gestommel, hoor ik me daar op de zolder. Rinkel de kinkel, wat een gerinkel, wat een geholderde polder. De zak van Sinterklaas, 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 de zak van Sinterklaas. O jongens, jongens, het is zo'n baas. Daar stopt hij, daar stopt hij, daar stopt hij blij van zin. De hele wereld in. De zak van Sinterklaas, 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 de zak van Sinterklaas. O jongens, jongens, het is zo'n baas. Alsjeblieft,
Sinterklaas. Oh, Gijs. Jij mag vanavond je schoen zetten, hoor. Echt waar? Ja. Mevrouw, zo hoor je dat ik mag vanavond mijn schoen zetten. Ga jij ook je schoen zetten? Zing de Sinterklaasliedjes dan nog een keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Klokje kling. La, da, da. Hey Gijs! Hey, juffrouws. Juffrouws? Ja? Er is iets geks aan de hand op het plein. Iets geks aan de hand op het plein? Ja, er staat een hele grote boom midden op het plein. En er zitten allemaal lichtjes in. En deze gekke ballen. Gijs, dat is een kerstbal. En die boom die staat daar speciaal omdat het bijna kerstmis is. Oké, maar waarom stoppen ze daar dan allemaal van die gekke ballen en allemaal van die lichtjes in? Nou, Gijs, tijdens kerst worden de straten en de huizen versierd met lichtjes. En dan komen mensen samen om kerst te vieren. En daar hoort natuurlijk een kerstboom bij. En die wordt dan helemaal versierd met lichtjes. Oh. En met kerstballen. Wow. En jij neemt ook zo'n kerstboom, juffrouws. Dan ga ik helpen versieren. Kom, we gaan er een halen in het dorp, juffrouw. Gijs, ik wil wel graag een kerstboom, maar ze zijn helaas op. Huh? Ja, ik was net in het dorp en buurman Hendrik had de laatste. Wat? Oh. Hey, maar wacht even. Misschien heeft de kerstman in het hoge noorden nog wel kerstbomen. Maar ja, die zal het wel heel druk hebben nu. Met zijn kerstelfjes en zijn rendieren. En die hele slee moet nog opgepoetst en cadeautjes. Kerstelfjes, cadeautjes, rendieren. Ja. Hm? Ja! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Gijs! Hey, Gijs! Gijs? Gijs? Anderen! Gijs! Oh. Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte kerstelf geworden. Wauw, Gijs, een echte kerstelf. Een echte kerstelf, juffrouws. Ik woon samen met de kerstman in het hoge noorden, waar het enorm koud is. Ik verzorg de rendieren. Kijk, hier heb ik een emmertje, een emmervoer. Ah, te gek, kerstelf Gijs. Gaan jullie mee naar het hoge noorden? Kom. Wauw! Ja, wat is het hier schitterend, hè, juffrouw? Mm-hmm. Och, kijk, daar hebben we de kerstman al. Ho, ho, ho! Welkom in het hoge noorden, juffrouws en kersthalf Gijs. Hallo, meneer de kerstman. Wij zijn op zoek naar een kerstboom. Kunt u ons misschien helpen? Oh, jazeker wel, hoor. Wij hebben hier schitterende kerstbomen. Stap maar in de slee. Oh, wat een prachtige kerstboom, hè, juffrouws? En wat een mooie slee. Daar ken ik nog een leuk liedje over. Zingen jullie mee? In een oude schuur, daar staat een oude slee. En als het 's winters sneeuwt, gaan wij op pad ermee. We glijden door de sneeuw, rendieren in galop. De pakjes achterin de slee en de kerstman zit vol. Van
Kijk eens, juffrouws. Wauw! O denneboom, o denneboom, wat zijn je takken wonderschoon. Ik heb je laatst in bos zien staan, toen zaten er geen kaarsjes aan. O denneboom, o denneboom, wat zijn je takken wonderschoon. Wauw. Hij is prachtig, Gijs. Hebben jullie ook een mooie boom gezien? Zing de liedjes dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer en fijne kerst. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Dus allemaal zwaaien.